Ik vond het altijd heel leuk om. Ik vond kinderwagens als kindje vond ik het leuk om daarmee te spelen en zo. Echt een poppenmoedertje. Nou ja, als er kinderwagens er de wielen onder zaten, het was een kinderwagen uit de jaren 60, dat vond ik helemaal mooi. Maar dat is natuurlijk nu wel veranderd. Dat ik denk, ik weet nu, nou, dit zie je nergens natuurlijk. Maar de voest het leuk als band, maar werden er zangen? Ja, dat was ook niet de bedoeling. Dat was ook niet de bedoeling, want ik dacht, nou, ik koop er één. Eén mooie. Nou ja, en toen, zo is het gekomen eigenlijk. Nou, dit zijn Engelse kinderwagens uit de jaren 60 en 70. En hoeveel haast er? Nou, 14 denk ik nu nog. Maar ik heb er veel meer gehad hoor. Ja? Ja. En wat is de maaipad dan? Nou, even verkocht. Ja, je kunt ook niet alles houden. En omdat ik wat gehandeld heb ik dit ook kunnen kopen. Want je snapt natuurlijk wel dat dit natuurlijk niet gratis is. Nee, bent het duur ding? Ja, dat bent duur ding. Ja. Ja. Als je echt bijvoorbeeld zo'n wagen die gerestaureerd is, dan vragen ze nou 1600 zelfs. Deze zijn uit Frankrijk. Dit is Comforts 2000 en je ziet het is namelijk pop art. Ze zijn ook heel gewild. Hij is echt wel heel oors als hij beneden bent. Ja, maar ik vind dit ook mooi. Herzelf ik ben? Nee. Nee. Oh. Ik speel met poppen. Ja. Nou, dit komt natuurlijk geheid in. Iedereen vraagt dat hoor. Van, nou, je is al lang een babywens. Nee, zo is het bij mij niet. Nee, zij is net roen in het leven. Nee. Dit was mijn debuut. En dat is een van de laatste. 4 boeken, 4 titels heb ik gepubliceerd. Ja. En waar gingen de boeken hoe dan? Nou, een journalist noemde ze liefdestrillers. Vrouw zoekt boer. Ja, ik zou daar gaan meedienen. Ja, waarom? Ja, nou waarom? Ja, nou ja, een hele tijd geleden hoor, 2007. Oh. Toen was ik nog jong. Ja? Ja. Maar dat is niks worden? Er is niks gebeurd met die boer. Nee, dat was wel een Fries. Maar ik zeg niet wie het is. Zie ik je wel even wel. Ja, dat zie ik je. Ja, sorry. Ik kan er maar 5 houden. Jullie waren ook leuk hoor. Natuurlijk. Het is echt het vervlogen tijden. Ja, nu zijn het allemaal van die hele praktische gevallen die je ziet. Ik snap het wel, het is heel praktisch. Ik bedoel, je gaat hier ook niet de Jumbo mee in natuurlijk. Het is niet echt handig. Maar rinst er nog maar toch het waren? Nou, zo erg is het nou ook weer niet met mij. Nee? Nee, dat doe ik niet. Nee. Hier is professioneel dorst er niks met deze wijn. Nee. Dan is orenwerk. Ja, dat klopt. Ja. Ja, wat dorst? Ja, nou, ik ben muzikus, ik ben koordirigent en zangeres. Klassiek. Zangeres? Ja. Nou. Moet ik even droog zingen hoor, even inzingen.